Hallo kijkers van Harme Frodo en welkom bij deze nieuwe video. Ik ben Harme Frodo en ik ben naar After Everything geweest. Moet ik daar mijn excuses voor aanbieden? Het voelt alsof ik hiervoor mijn excuses moet aanbieden. Maar mensen judge mij alsnog. Als je een abonnement hebt op de bioscoop heb je niet meer de luxe om je op elke film in te leveren. En blijkbaar heeft deze film een heel duidelijk fandom en ook een heel duidelijke soort haatclub. En ik kwam een soort van terecht tussen allebei. Ik snap de fandom van deze film niet. Zie je, er is echt iets mis met adempauzes nemen op het verkeerde moment van een film. Maar in ieder geval, welkom bij Cinemakkers aflevering 9. Earth from a bird's eye view. Het voordeel van deze film is, ik hoef zelf niet mijn mening te geven. Ik hoef alleen maar te kijken naar de reacties onder de trailer van deze film om aan te duiden wat er mis is met dit fandom. The world needs dramatic examples. People need dramatic examples to shake them out of apathy and I can't do that as Bruce Wayne. Een van de top comments onder de film is, ik kan niet wachten op de vechtscène. Ik hou van deze agressieve manier van vechten. Er is één actiescène in deze hele film en dat was de gevechtscène. En blijkbaar heeft die hele scène een eigen fandom. Nog een ander iemand zegt, they better end up together. It will be worth the 5 years. Nou, ik moet daar natuurlijk even op reageren. Ik dacht, ik geef een volwassen reactie. Dus ik heb gereageerd met, they ended up together, but it still wasn't worth the 5 years. Iemand anders reageert, perfect, perfect ending. I was in tears. Ik denk dat dit sarcastisch is. My favorite series of all time. Dus ik dacht ik moet daar even op reageren. Dus ik heb gereageerd met, may I recommend Star Wars? Een andere reactie op deze film is, the after film is a movie that I really like. En het toffe aan deze reactie vond ik, dat is bijna echt hoe mensen praten. Dat is bijna echt iets wat mensen zouden reageren. Een andere hele goede reactie op deze trailer vond ik, I'm looking forward to After the Apocalypse. Oké, dan even echt mijn review over deze film zonder dat ik kinderachtig ga doen. De film begint met dat hij een boek schreef over een soort dagboek hield hij bij over zijn relatie met Tessa. Ik vind het cringe dat ik ga uitleggen waar deze film over gaat, maar dat hoort toch een beetje bij de review. Dus daarna, dat boek deed het erg goed, maar hij verloor Tessa, maar toen ging hij wel een nieuw boek schrijven. Daar begint de film. I keep rewriting the old stuff. What ifs and hypotheticals don't really matter in the end, do they? En dan appt hij Tessa heel vaak van, ik wil je terug en geef me een kans en dat soort dingen. En Tessa is gewoon zo van, nee. Nothing matters in this world if Tessa's not here. En andere mensen zitten zo van, yo, tof dat je psychologische issues hebt, want dan kan je verder schrijven aan je nieuwe boek en je krijgt €250.000 als voorschot voor dit nieuwe boek wat je schrijft, maar dan moet je het wel snel afronden. Can't rush greatness, can you? I can when I've given you $250,000 advance. En dan is er een ander meisje in het verhaal die in het verleden heeft pijn gedaan en dan zit hij zo van, weet je wat, ik ga het daarmee goed maken en dan moet hij daarvoor naar Lissabon in Portugal. She moved to Lisbon. Lisbon. En dan zit hij er zo van, hey, ik kon het goed maken. Making amends. En die ander zit zo van, ga weg. You need to leave. En dan denk je vrij logisch, je kan het niet goed maken, dus je gaat weg. Maar in plaats daarvan wordt hij een hele obsessieve stalker. I've moved on, and so should you. Het leuke is, dit is de tweede persoon in de film die is doorgegaan met het leven en ook vindt dat hij moet doorgaan met zijn leven, maar daar is hij gewoon simpelweg niet zo goed in. En dan is er vervolgens een guy, die neemt de tweede meid in bescherming en die zit zo van, yo, ik weet wat je hebt gedaan en als je nog ooit aan haar zit, dan sla ik je, wat een vrij terechte reactie is. En zijn reactie daarop is door die gast compleet de vernietiging in te mappen. Die gast had een goed punt, dus je denkt van oké, goed punt, ik ga weg. Maar in plaats daarvan blijft hij obsessief stalken. En mapt hij een guy die best wel een goed punt had, dus volledig de vernietiging in. Korte samenvatting. Dat was die actiescène waarover degene sprak in de comments. Maar gelukkig zitten er in deze film ook superveel echt goede quotes waarvoor je denkt van wow, dit zegt iets over het leven. Bijvoorbeeld de quote, without you, there is only me. Without you, there is only me. Vertaald naar het Nederlands betekent die quote, zonder jou, daar is alleen ik. De geloofwaardigheid van de film is gewoon niks. De film is niet geloofwaardig. Het verhaal is trash. Er gebeurt veel te veel hetzelfde. Ik heb de eerste 4 films niet eens gezien, moet je je voorstellen. Dit is gewoon het allereerste wat ik zag en ik vond het niks. Ik zou niet eens een romantische film willen noemen, want de romantiek is vrij ver te zoeken in de hele film.
Er zaten een paar goede scènes in en het was een film. Dat maakt het al goede criteria. Ik zou geen zesde deel hoeven te zien. Gelukkig begrepen de makers van deze film dat ook en werd dit dus hun laatste deel. Het nadeel is, ik wou deze film laag zetten in mijn top 10 van films waar ik afgelopen tijd voor in de bioscoop ben geweest. Maar ik ben er zoveel trash geweest dat dit vanaf het trash nog wel net iets beter was. Dus hier komt de top 10. Op 10 staat nog steeds Bellinga vakantie op Stelten. Jullie durven gewoon niet te zeggen dat we deze zomer niet op vakantie gaan. Op 9 staat The Equalizer 3. Police found multiple dead bodies on that farm in Sicily. Did you kill him? Op 8 staat Stars at Noon. I'm an American journalist. I came here as a special correspondent. Op 7 staat De Oneindige Slijmfilm. Hoe lang duurt het nog voordat de hele wereld ruzie heeft? Op 6 staat Gran Turismo. You missed it on the track. You could die. Op 5 staat Blue Beetle. Op 4 staat de film van deze week, After Everything. Without you, there is only me. Op 3 staat My Big Fat Greek Wedding 3. Who wants souvlaki? Beijing souvlaki. Op 2 staat Mac 2 The Trench. This is a bad idea. Just a little bit. En op 1 staat Only You. Hey, jouw inrichting, hè? Ben je bestolen? Maar dan heb ik als extraatje nog voor jullie een top 10 van de afgelopen series die ik thuis zelf heb gekeken. En die komt nu. Op 10 staat I Am Groot Season 2. I Am Groot. Pew, pew, pew. Op 9 staat The Clone Wars Season 1. I sense a plot to destroy the Jedi. Op 8 staat Family Guy seizoen 16. Family Guy is nooit super spannend, maar ik vind het zelf altijd nog wel leuk om te kijken. Hello Peter, we're not joining your team. I'm putting together a team. We're in. Good. Op 7 staat The Clone Wars seizoen 2. Die was alweer een stuk beter dan het eerste seizoen. Ik heb hem afgelopen week afgekeken. Welcome Jedi, we've been expecting you. Op 6 staat het 17e seizoen van Family Guy. Wat weer een stuk beter was dan het 16e seizoen, maar nog steeds niet echt super goed of zo. You think I should do it? Absolutely not. I mean, if not me, who? Anyone. If not now, when? Never. You know, why not me? A million reasons. Op 5 staat het 8e seizoen van Brooklyn Nine-Nine. Ik was daar lang geleden mee begonnen, maar ik had hem nooit afgekeken. Maar hij is echt wel super leuk. Turquoise is my family, was that not clear? Holt is my dad, you're my mean older sister, Amy's my mom. What? What did I say? Op 4 staat het eerste seizoen van Ahsoka. Dat is echt nog maar net voorbij en Ahsoka was geweldig. Echt een coole live-action Star Wars film, serie. I've spent most of my life fighting a war. That's why I'm trying to convince you to help me prevent another one. Op 3 staat het derde seizoen van The Mandalorian. Die heb ik net afgekeken voor Ahsoka, maar ook gewoon een supergoed seizoen weer. I'm going to Mandalore. So that I may be forgiven for my transgressions. Op 2 staat The Book of Boba Fett, seizoen 1. I intend to rule with respect. En op 1 staat The Mandalorian seizoen 2. Show me the one safety deemed such destruction. Dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze gloednieuwe video. Volgende week gaan we het niet hebben over 1, niet hebben over 2, maar hebben over 3 films. Allemaal niet super bijzondere films, maar het wordt vast een leuke video. We gaan het hebben over Happy Single. We gaan het hebben over Astolfo. En we gaan het hebben over De Vuurlinie. Dan zie ik jullie heel graag volgende week. Tot ziens. Tot later. Er gaat iets mis. Few moments later. Batman. No regrets. Dear Blade. Only a master of evil, not. I understand. Your new empire. Shazam! Who showed you this power?